Havens doorstaan coronacrisis, denkt de directeur. Het is woensdag 28 oktober. Dit is Zeeland Nu. Cijfers fors omlaag, maar geen paniek. Stijging van coronabesmettingen vlakt af. En SGP-vrouwen reageren op felle kritiek. Dag dames en heren. Fusiehaven North Seaport zal deze coronatijd uiteindelijk zonder al te veel kleerscheuren doorkomen. Dat zegt directeur Daan Schalk. Na jaren van forse groeicijfers zal de aan- en afvoer van goederen dit jaar in de Zeeuws-Gentse havens met 11% dalen. En dat valt volgens Schalk eigenlijk best mee. Je ziet dat een aantal sectoren heel goed blijven. Alles wat met voeding te maken heeft, fruit, mensen blijven eten, of het nou op restaurant is of thuis. Waar wij het heel goed blijven doen, is alles wat droge bulk ook is. Ertsen, kolen, granen, schroot, waar wij ook heel gespecialiseerd in zijn. De klappen in Zuid-Europa bijvoorbeeld zijn veel erger dan bij ons. Daar spreekt men over -25, -30% op jaarbasis. Hoe komt dat? Ik denk dat ook de corona in bijvoorbeeld Spanje en Italië zo heeft toegeslaan dat eigenlijk de industrie zich daar nog niet helemaal hersteld heeft en dat het impact op werkloosheid en andere in de Zuid-Europese landen veel groter is. Dus mijn beeld is dat de Belgische, de Nederlandse havens vrij goed stand houden, allemaal mee afzien, maar minder dan bijvoorbeeld sectoren als luchtvaart en dat we daar de komende jaren wel zonder veel kleerscheuren uitkrabbelen. Aangeschoven is Ariane Laforte. Ja, dat is een optimistische Daan Schalk. Aan de vooravond van morgen is dat het jaarlijkse havencongres van North Seaport. En dat is dit keer een digitale editie, hè? Ja, normaal zijn alle hoofdrolspelers in de Zeeuws-Gentse fusiehaven op zo'n havencongres bij elkaar. Zoals vorig jaar in Terneuzen, om elkaar daar te ontmoeten. Ja, dat is een digitaal congres, is natuurlijk toch wel iets heel anders. Terwijl er best kwesties spelen, zoals corona. Waarbij de havens het dus volgens Daan Schalk best goed doen in vergelijking met een andere transportsector als luchtvaart. En dan doen onze havens het juist nog eens extra goed, omdat ze niet zo afhankelijk zijn van de overslag van olieproducten. Zoals bijvoorbeeld Rotterdam, waar echt wel wat klappen vallen. Maar toch, North Seaport kampt een beetje met zijn eigen problemen. Zeeuwse bestuurders hebben opnieuw aan de bel getrokken, omdat ze vinden dat er te veel Gentenaren in de directie van North Seaport zitten en te weinig Zeeuwen die dan voor de Zeeuwse belangen op kunnen komen. Nou, Daan Schalk, zelf een Gentenaar, die vindt het onzin. Ik zie in mijn omgeving dat de heel grote bedrijven, bijvoorbeeld in het Zeeuwse, als je de 3 grootste neemt, dan zit daar een Belg, een Ier en een Oostenrijker aan het stuur. Dus ik denk dat wij ook een internationaal Europees bedrijf geworden zijn. U doelt op Dow, op Yara en Zeeland Refinery. Wij zijn een grote Europese speler geworden in die top 10 van Europa. Ik denk dat we vooral naar de kwaliteit van onze mensen moeten kijken en dat we daarnaast aandacht moeten hebben op een zekere vertegenwoordiging. Maar dat dat de manier is waarop wij er in elk geval professioneel naar kijken. Ja, wat Schalk eigenlijk zegt is, die Zeeuwen moeten niet zo zeuren. Ja, want bij Dow, Yara, Zeeland Refinery is ook een buitenlandse directeur. Daar hoor je niemand over. Maar ja, er is wel toch wel een verschil. Want de provincie Zeeland heeft aandelen in North Seaport. In tegenstelling tot die andere bedrijven. Ja, en als aandeelhouder heb je toch ook wel wat te zeggen. Dus het blijft een heikel punt. Dankjewel. Het coronavirus heeft zich in alle delen van de provincie onder alle leeftijdsgroepen verspreid. Dat zegt de GGD Zeeland, die met het huidige aantal besmettingen nauwelijks meer bron- en contactonderzoek kan doen. We zien toch ook in Zeeland dat het virus wijd verspreid is. Dus dat er eigenlijk geen plek meer is die onaangetast is door het virus. En dat betekent dat je toch een groot risico loopt dat als je contacten hebt, dat die mogelijk besmet zijn met COVID zonder dit door te hebben. De afgelopen 6 weken steeg het aantal besmettingen sterk, maar de stijging vlakt nu wel iets af. En dat betekent dat we ook in Zeeland heel erg voorzichtig moeten zijn om dit zo snel mogelijk weer de kop in te drukken. Anders krijgen we gewoon weer een situatie waarbij de ziekenhuizen overstromen, er heel veel mensen overlijden. Dus mensen moeten niet langzamere groei zien als dan is er dus niks aan de hand. En de eerste binnenlocatie voor coronatests is vanmorgen geopend in Hulst. In een hal aan de Industrieweg kunnen 50 mensen per dag getest worden. Het is de 6e Zeeuwse testlocatie en de 3e in Zeeuws-Vlaanderen. Nu kan de GGD in Zeeland 1000 tests per dag doen. Dat moet voor eind dit jaar verdubbeld zijn naar 2000. En binnenkort opent daarom nog een nieuwe teststraat in Sint Maartensdijk. We gaan daarnaast ook de capaciteit van de huidige teststraten omhoog of opvoeren.
zodat mensen eigenlijk nog sneller getest kunnen worden. Want wie nu een test aanvraagt, moet soms nog wel tot 3 dagen wachten. 200 matrassen en tv's zijn vanmorgen van boord gehaald van cruiseschip Star Pride in Vlissingen. Het schip wordt verbouwd en daarom wilde de eigenaar er vanaf. Het Rode Kruis mocht een aantal tv's van het schip overnemen. Het is belangrijk omdat we geld goed kunnen gebruiken. We gaan straks die tv's verkopen. En van dat geld kunnen we weer goede dingen doen voor het Rode Kruis. Maar ook vooral voor de mensen die het nodig hebben. En het Rode Kruis wilde ook de matrassen gebruiken om zorghotels voor coronapatiënten in te richten. Maar ze bleken te klein. Daarom gaan ze nu naar het Afrikaanse Burkina Faso via een andere Zeeuwse stichting. Slaap is een van de belangrijke dingen in het leven. Goede nachtrust. En dat kan je ze geven door een goed matras, want dat hebben ze daar gewoon niet. Er wordt strenger gecontroleerd of mensen zich aan de coronaregels houden. Er wordt vooral gelet op groepsvorming en het alcoholverbod. En niet alleen de politie doet dat, ook BOA's. Maar hoe werkt dat in de praktijk? Regent het nu boetes? We liepen een dagje mee met BOA Sander Zaman in Terneuzen. De gedeeltelijke lockdown gaat steviger worden gehandhaafd. De veiligheidsregio's en het kabinet maken daar maandag afspraken over. Doel van het overleg is dat alle partijen de regels op dezelfde manier gaan handhaven. We gaan meer rondrijden, we gaan meer controleren en waar nodig optreden. Maar ja, waarschuwen is ook handhaven. En als mensen hem weer teruggeven, dan maak je hem ook weer schoon. Ja. Je kunt deze pakken. Die is helemaal schoon. Veel mensen, oh, krijg ik nu een boete of krijg ik nu een boete? Ik zeg nee, let er even de volgende keer op en dat is helemaal niet nodig. Wat voor voorzorgsmaatregelen nemen jullie? Ik zie hier alcohol. Ik koop de auto en de mensen die pakken dat eigenlijk zelf wel. Ja, precies. Wij maken het niet heel veel mee. Ik spreek even vanuit mezelf dat agressieve persoon of wat dan ook. Natuurlijk heb je wel eens iemand die minder blij is of wat dan ook. Maar dan ga je gewoon een goed gesprek mee aan en dan begrijpen ze het wel. Bij de intelligente lockdown in het voorjaar waren er klachten over de verschillen. De verwachting is dat de prioriteit bij de nieuwe regels vooral komt te liggen op het alcoholverbod, de sluiting van de horeca en de toegestane groepsgrootte. Vooral de jeugd. Ik zeg niet dat het een probleem is, maar dat is wel onze belangrijkste doelgroep. Ja. En volgens mij ben jij zelf ook niet zo heel erg oud. Is het dan moeilijk om daarboven te staan? Nee. Ik probeer altijd gewoon een normaal gesprek te houden. En ja, ik ben ook jong, ik snap ze ook. Maar er zijn wel regels waar we ons aan moeten houden. Even een lekker visje. Ja. En naarmate de tijd langer, dan merk je dat mensen zich er ook minder aan gaan houden. En juist daarom zijn wij er om mensen erop te attenderen. Toch nog even doorpakken, dan komen we er samen wel uit. Felle kritiek was er te horen vanuit de Zeeuwse SGP over de benoeming morgen van Paula Schot tot wethouder in de gemeente Schouwen-Duiveland. De eerste vrouwelijke SGP-wethouder van Nederland. Maar wat doet die kritiek met haarzelf? Een reportage met Schot en Lilian Jansen, de eerste vrouw die zich ooit verkiesbaar stelde voor de Reformatorische Partij. Paula Schot is bij Lilian Jansen op bezoek. Beide dames kregen bij hun aanstelling behoorlijk wat over zich heen. Zij toen ze 6 jaar geleden fractievoorzitter van de SGP in Vlissingen werd. En zij nu ze wethouder wordt op Schouwen-Duiveland. Ik ben inderdaad SGP'er. Ik weet hoe die achterban in elkaar zit. En daarmee weet je ook dat die stromingen er zijn en dat die meningen ook verschillen. En wat is uw mening daarin? Nou ja, anders had ik deze functie niet bekleed als ik daar zelf niet voor zou zijn. Kunt u dan aangeven wat u er belangrijk aan vindt? Waaraan? Nou ja, aan het feit dat u deze positie kunt bekleden. Nou ja, dat vind ik eigenlijk niet eens per se heel belangrijk. Voor mij is het gewoon een hele mooie, nieuwe, uitdagende baan. Die ik heel graag doe. En ook voor de SGP. En dat is het voor mij eigenlijk. Ja. Lilian Jansen stoort zich aan het feit dat er nog altijd een beeldvorming heerst over de SGP, waarin vrouwen thuis moeten blijven en geen bestuurlijke posities kunnen bekleden. Er wordt echt een karikatuur geschetst van de SGP-vrouw. En die wil ik nu bij deze eens even wegnemen. Het zijn keihard werkende vrouwen, buitenshuis. Zeker de generatie van Paula, die is een generatie jonger als mij, die werken allemaal, die vrouwen. Ik zie het vanaf een jaar of 20, dat ze stappen misschien wel wat eerder in het huwelijksbootje
dan menig een buiten de SGP. Maar ja, dat zijn allemaal werkende vrouwen. Eerder deze week bleek uit een rondgang langs SGP-fracties dat deze mening lang niet overal gedeeld wordt. Ook voormalige deputeerde George van Heukelom heeft er moeite mee. Hij vraagt zich, volgens hem net als vele anderen, af of hij hierdoor nog wel lid kan blijven. Ja. Maar goed, ik weet het niet. Het raakt u echt, hè? Ja. Ja, het doet me heel veel pijn. Nou ja, als je dan mensen spreekt die je aanhouden en zeggen, wat moeten we nu? En niet alleen ouderen, hè, maar ook jongeren. Die gewoon zich afvragen, waar moeten we nu naartoe? Waarom wordt onze stem ontnomen? Hebben jullie wel in de gaten wat je teweeg brengt? En dan roepen ze ook nog op, bid maar. Ja. Maar voor kwalijke zaken kan je niet bidden. Dus ik vind het heel moeilijk. Ja, het doet me echt veel pijn. Hans Vollaert is politicoloog en schreef eerder het boek over 100 jaar SGP. Volgens hem heeft deze benoeming vooral voordelen voor de partij. Sterker nog, het zou zomaar kunnen dat mensen denken, duidelijk zichtbaar dat nu ook een vrouw actief kan zijn. Dat vind ik wel mooi en daarom stem ik op die partij. Het zou dus juist nieuwe stemmen op kunnen leveren van christelijke kiezers op middenrechts. Paula Schot wil zich daar verre van houden. Volgens haar gaat het gewoon om de persoon met de meeste kwaliteiten. Of ze nou vrouw of man zijn, of waar ze uit het land komen, dat doet er niet zoveel toe. Ze moeten gewoon capabel zijn en ze moeten het graag willen. Dat is natuurlijk ook altijd nog een ding. Ja. U heeft er zin in? Ik heb er heel veel zin in. De kans is groot dat de partij, ondanks de verdeeldheid, deze verandering overleeft. De SGP is immers meer dan alleen het vrouwenstandpunt. Daar komt bij dat er voor de achterban politiek gezien geen alternatief is. Of deze benoeming dan uiteindelijk ook echt gevolgen heeft, zal blijken tijdens de eerstvolgende gemeenteraadsverkiezingen in 2022. Het was een natte dag vandaag, met op veel plaatsen meer dan 10 mm neerslag. En er komt vanavond nog wat bij. Het werd niet warmer dan 12, 13 graden. Morgenochtend begint droog, met zelfs een beetje zon. Maar later op de dag raakt het opnieuw bewolkt. En zijn er opnieuw perioden met regen. Zometeen een nieuwe aflevering van onze serie Zeeuwse Dokters. Ik vind het leuk om met mijn handen bezig te zijn, om dingen te kunnen maken. Ik ben wat dat betreft creatief. Ik kon vroeger ook altijd heel goed tekenen. Ik had een 8 voor tekenen op mijn lijst. En ja, dat was eigenlijk ook wel dat precieze, dat lag mij wel. En het was eigenlijk uiteindelijk is het zeg maar de goede keuze geweest om tandheelkunde te gaan studeren. En na Zeeuwse Dokters geeft Jules je het uitgebreide weerbericht, gevolgd door Trots op Zeeland. Een fijne avond.